Zo, die zit goed dicht. Die zit goed dicht. Belangrijk? Heel erg belangrijk, want zojuist zijn 81 samples, 81 DNA-monsters vernietigd. Dat wil zeggen, ze zijn in ons systeem afgemeld, uitgeboekt. De samples zitten nu in een ton die dichtgeklikt is en ook niet meer geopend kan worden. En kan nu worden afgevoerd naar een verbrandingsoven. En dat weer een container vol met DNA-monsters. Medewerkers van het NAVI in Den Haag hier het er smolle druk mee. Na de arrestatie van Jasper S. in de zaak Vaatstra kreeg het Forensisch Instituut in Den Haag de opdracht om al het DNA dat duizenden man uit de omkring van Veenkleerster vrijwillig oorsturen hier te vernietigen. Een hele tour. Als het onderzoek plaatsvindt, worden bijvoorbeeld profielen uitgeprint of digitaal opgeslagen. DNA-monsters worden opgeslagen in vriezers. Dus dat bevindt zich op verschillende locaties op onze afdeling. En het werk zit hem in het vinden in het systeem van alle locaties waar de spullen zijn opgeslagen, zodat alles vernietigd kan worden. Nog lang net alle DNA-wattenstaafjes werden onderzocht. Van de 6600 inleveren monsters wie krijgt wat meer dan de helft terug onderzoekers besjoen. En toen kwam de 100% DNA-match op woensdag 14 november. Het is natuurlijk een speciaal moment. Het is ook het moment waarop je realiseert dat je weliswaar een stap verder bent in een moordonderzoek. Maar ook je realiseert je dat er een andere familie is die nu ellende over zich heen krijgt. Doordat de vader van het gezin nu uit het gezin wordt weggenomen. Vliene Wieke vreed sluit het NAVI het onderzoek definitief. Die dijst die namelijk in het teken van vernietiging van onderzoeksgegevens en DNA-materiaal. Zo'n 30 containers met alle DNA gongen op transport naar een afvaloven in Dordrecht. Die is specialiseerd in dit soorten van afval. De mijn niet meer van oerblowen en daarom gaan de bakken in een oven met een temperatuur van meer dan 1100 graden. Ik vind het goed om een keer te zien dat dit op deze manier gebeurt. En dat we ook echt kunnen zien dat het materiaal verbrand wordt en niet meer beschikbaar is voor wat voor onderzoek dan ook. Einde onderzoek. Het is nu helemaal klaar met het onderzoek. Ja.